E dan ook dopo al koperżaru. Lublanskie pekarne. Podolenskie pekarne. Tukaj sero vmes. Sero pa je to. S kajmakom. Sam ki ni ser povrh, ampak je vmes. Boš ti sam kadil. I ti tudi, ej. Samo malo manj poje. Det var lagen den, ne? Nee, daarnet van jou. Op prikkertje. Dat is een feitje. Laatste. Weet je nog niet wie, hè? Wat praat dat? Kijk maar voor. Možemo napraviti? Ne, ne smemo je zafrkavati. Ej, je bila topla voda? Ej, Ana. Proba, težka. Daj povej mi, kje moš biti? Povej, kje moš biti? Ponce štirga zagrabite lepo, pa ga lepo blato namočite najprej na led, pa še na mavi. Hvala. Local area, the Hezen, and also the Society Brabantse Dag. And therefore we are... Also, I am tomorrow on the street. A lot of spectators see also your exhibition. Mayor Bosman said, a lady so beautiful. It's for us a great pleasure that you are in Hezen the first time. I hope you enjoy it also. And I saw yesterday also that you spectate and said, I've seen it 2 or 3 times. I think that's a good reason that you are so enthusiastic and that you like also the dances and that you like the public. Welcome in Hezen and also enjoy you this afternoon, of this evening, and also tomorrow with a lot of spectators on the street. Welcome, and I see you hope again. Thank you. Of Hezen. This is a hearty welcome to you all. We are proud that you all are here in this event of, as we call, the Brabantse Dag. It's almost 40 times we organize this here in our village. You can translate that. First of all, a hearty welcome to Hornasch for the first time.
it was in the same year that we also welcomed here already. You are so beautiful. And we know, we heard already about your performance yesterday, that your group made a very good impression. And unlucky I wasn't in the situation to see it yesterday. But I'm looking forward to tonight, to see you. And you have a very interesting group, a new country you are representing, Slovenia, but especially also from Europe, from Balkan. Ja, dat wordt een kwartier geworden. Welkom.
De beste. De beste. Nee, de beste. Ja, de beste is dan degene wat je het minst slecht is. Ja. Wil je niet dat gewoon doen? Ik niet. Ik heb Veenendaal nog geprobeerd. En daar is ook een precies verloren. Kijk, hij is markt. Ja, en dan ja, komt wel een keer wat anders bij. Ja, het is een hele lichte. Ik was in werken in oude wielerpark gereden. En ik ben op de fiets door de vaart. Dat was een vluchtige rondleiding. Dan heb ik een regels gehad. Wij wisten niet dat er muziek bij was. Anders was het voor ons niet zo. Je hoort niet zo goed en voor de mensen is dat niet sterk natuurlijk. Hè? Nee, maar dan hoort het zich bij je geluid.
Dat is de systeem, hè? Ja. Die maken dus de toon. Nou. So, more. Okay. And now, come on, let's go. It's turning already? Yeah, it is. Dan ben ik door de speelveld communiceren. Ja, ik ken het wel, ik heb er anders van. De eerste speeldoos bij de cilinder gespeeld.
Zowel Turnhout als Ooststraat als Tilburg, Gelderland waren de agglomeraties waar mensen uit de boerendorp en afdeling om een klein beetje geld te vervangen. En daar ontwikkelde zich in nieuwe context.
Ga die maar opzetten. En twee weken geleden waren het die kleine muntjes waar we het ons betalen. Maar zulke muntjes met. Lekker en goed, yes. En ik gedaan. Dan kan die koffie erbij, dat hebben we niet. Dat hebben we niet. Dat kan je niet rekenen. Mama, ik denk dat dat kindje dan net wel. En. Wat gaan we eten? We gaan in de overkant. We gaan eerst jaloers maken hier. We gaan eerst. Ja, zo'n grote man! Ja, zo'n grote! Ik kan het een stukje beginnen! Jij je mooi gezicht gemaakt. Wat jullie aan? Heb je een meter? Ga wel de gunner het tellen.
Hij is de invloed. Dus een portemonnee achterlaten is wel. Dat valt me heel luid uit.